Reinoud. Hé. Hey. Alles goed met jou? Ja. Ja, sorry, ik ben een beetje laat. Ik ga sporten met Lucas. Alles goed met jou? Is er al nieuws? Nee? Hij is nog niet opgepakt of zo? Nee. Lout, ik heb Sil net gesproken. Die gaat ook even mee. Ze heeft zijn spullen halen. Okay. Misschien moet ik ook even met jullie mee. Lekker mijn hoofd leegmaken. Heeft u nog wat van Rutger gehoord? Nee. En wat mij betreft hoeft dat ook niet meer. Ik vind het veel erger wat er met jouw moeder is gebeurd. En de schulden waar iedereen mee zit. Nou, met mijn moeder gaat het goed. Ze heeft een zware hersenschudding. Vreselijk. Wil jij anders zo even met mij mee, bij Janine? Ja, is goed. Ja. Zij hoeft niks te weten. Niemand hoeft wat te weten. Hey. Oh, hey. Hey. Je ziet er ook lekker uitgeslapen uit. Ja. Ik heb de hele nacht naar mijn huilende moeder mogen luisteren. Hey, ik haal vast een sleutel voor de lok. Wij houden onze bek. Oké? Okay. Is het laat geworden? Nee. Het is één ding dat jij na dat voorval van gisteren gewoon doodleuk naar de kroeg vertrekt. Maar dat je vervolgens midden in de nacht thuis komt op een doordeweekse dag. Ik was helemaal niet laat thuis. Ik hoorde Edwin heel laat thuiskomen en jou heb ik überhaupt niet meer gehoord. Ik was tegelijkertijd met Edwin thuis. Is dat zo? Dat zegt hij toch? Ja, maar ik vraag het aan jou. We waren allebei rond 12 thuis. Aju.